Hoi, welkom bij deze video van Leuke Recepten. Deze keer ga ik een lekker currygerecht maken met de currypasta die ik vorige week maakte. Heb je de video nog niet gezien, dan kun je hem hier bekijken. Maar je kunt ook een kant-en-klare currypasta uit de winkel gebruiken. Als eerste begin ik met het voorkoken van de boontjes. Dat doe ik ongeveer 10 minuten. En terwijl de boontjes staan te koken, ga ik de kip in blokjes snijden. Na 2 minuutjes voegen we de kip toe. Die bakken we even rondom aan. Dan gieten we de kokosmelk erbij. En dan gaan ook de tomatenblokjes erbij. Dat roeren we even goed door elkaar. En dan laten we het even nog een paar minuutjes pruttelen. Ik ben heel benieuwd, dus ik ga tussendoor alvast even een keer proeven. Heerlijk. Ik mis alleen nog een beetje zout. Die zat natuurlijk niet in de currypasta. Die voeg ik nog even toe. En dan kunnen ook de boontjes erbij. En dan is de curry ongeveer klaar. Ik voeg alleen nog wat mango toe. Ik hoef het alleen maar een beetje te verwarmen. En de cashewnoten. Tijd om te proeven. Echt heerlijk. Lekker op smaak. En zo maak je dus heel makkelijk een lekkere verse maaltijd. Het enige wat nog ontbreekt is de rijst en naambrood en we kunnen aan tafel. Heel erg bedankt voor het kijken naar deze video. Ik hoop dat ik je volgende week weer zie. Tot dan!